Goeie. Nou, ik hoop dat je het mooi vond. Het water in ieder geval mij een heel soort plezier en passie bijgebracht. En ja, een manoffelijke zit. Want je draait allemaal om muziek. En natuurlijk al die korpsen van Crescendo. Net één, maar meerdere. Ik zal de bril nog even weer opzetten. Want ja, we moeten nog even vertellen dat we onze mensen bedanken willen. Onder andere van de stichtingen, van de fondsen, van de instellingen die dit alleen mogelijk maken hebben. En dat binder nogal wat. En ik had het gevoel dat ik nog net helemaal klaar ben. Je merkt net wel. Nee. Mijne en Johannes, zij doen er nog één toegift. Een van mijn favoriete nummers. My Way.